Piet. Douwe Witteveen van de Landelijke Organisatie voor Onderdoekers. Ongenaam. Siebe Skoorstra van het Nationaal Comité. Goedenavond. Neem plak. Dank u wel, de Vries. Heren, in witte van de opdracht en de plan van een oorval op Leeuwarden Feestnis. Deze moet nog zo gauw als mogelijk plak vinden. Ik kan daar net alleen de verantwoording voor dragen, maar we hebben een goed plan om de feestnis in te komen. Tot mijn fatsoenlijke wijze uit. Mag ik gewoon nemen? De SD huisket ik skeertje door het huis van bewaar. Nou? Let Piet nou eerst het hele plan uitlezen. Nou ja. Voor we al je wat beginnen te roppen. Goed. Waar nemen we mij en waar laten we zitten? Deze verantwoordelijkheid wil ik als commandant van de KP net alleen dragen. Maar we kiezen er net al jaar uit heen. Er zitten meer dan 100 mensen en dan heb ik de zwarthandelaars en de echte crimineel nog net eens mijteld. Zo'n grote ploeg kunnen wij nooit in één keer onderbrengen in de stad. En water we er uit heen. Ze zullen een goed plak hebben met hem onder te doen. Oh ja? En de mensen die we zitten laten dan? Weet je het? Maar de list maakt ze met de meest belangrijke mensen. Mensen die een groot gevaar wezen kunnen voor het hele verzet dat ze troslagen. En dat we nog wat onhakken zolang deze bezetting nog het wordt. Maar kans dat waar het zitten bleef slachtoffer worden keer van represailles. Dat vind ik toch wel een dilemma, heren. Dat voelt alsof ik op de stoel van onze lieve heer moet gaan zitten. Hier moet ik echt over nadenken. Koortstra, jouw broer zit hier. Ja, mijn broer en zijn vrouw zitten er ook vast. Maakt het voor mij dubbel lastig. Dat hield ik van mij Koortstra. Dit is jou eigenlijk zo wat jou van u vreet je. Even gauw beslissen. Hoe leven en deeën. Van waar bid hoeveel mensen. Want dat is wat jou is vreet je. Ga je eigenlijk zelfs wel in de gaten wat jou zegt. Heren, ik ga geen dagen de tijd. De tijd drilt. Ze is nog maar voort alles wat je meeste gedachten binnen, dat werkt het beste even mij. Ja, zoals deze hoeveel slagert. Ja, daar redden we een soort meeskelevers. Ja. Maar als Albrecht de 20 mensen in de morgen zet, kunnen wij dan wel volhouden dat we het goed in gaan. Correct. Kunnen we dat dus heel leven bijdragen, dan kiest u dat zelf op, Piet. Het lijkt me al wat aan mijn briefje bij de cel nooit van, Doma is mij. Maar Doma zitten blijven. Ik voorzie een boel problemen. Van welke kant we het ook bekijken, welke beslissing we nemen. We kunnen er lang en breed over blijven praten, heren. Dus wat gaan we doen? Ja, dat is makkelijk praat. Wij zijn naast verantwoordelijk voor wat Albrecht naar deze actie docht. Wij zijn wel verantwoordelijk zolang wij in het verzet zitten. Dat is de consequentie van ons werk. En daarom hebben we heel goed nadenken over de risico's. En dan weet ik het dus net. Want we rijden erin en dan overbrengen we weer in gevaar. Zo'n grote actie geeft nu al het feest te vieren. We weten toch goed dat Gongen is, maar zo'nzelfde actie daar in Amsterdam en Arnhem. Heren, ik twijfel je. Het lijkt voor u ook ingewikkeld. Mijn jongens nemen echt grote risico's, maar zij stenen er haast wel om die oorval uit te vieren. Nou, de lang om mij praat. We zijn geen trainde soldaten, maar wij willen de oorval zo stil mogelijk zonder in je schat te lossen. Zonder in je schat. Ja. Maar al die Duitsers en bewaarders hebben pistolen en geweren. Piet, ik wil naar die meertjes. Een idioot plan, dat is het. Stil. Wat is dat voor lawaai? Er is geen grotere liefde dan uw leven te geven voor uw vrienden. Gij allen zijt mijn vrienden wanneer gij doet wat ik u zeg. Ik noem u geen slaven meer, want een slaaf weet wat zijn meester doet. Vrienden noem ik u allen, omdat ik alles wat ik van de Vader heb gehoord aan u bekendgemaakt heb. Gij heeft niet mij uitgekozen, maar ik u allen. En ik heb u opgedragen om op weg te gaan en vrucht te dragen, blijvende vrucht. Wat gij de Vader in mijn naam vraagt, zal hij u geven. Dit draag ik u op. Heb elkander lief. Zijn ze weg? Ja, ik zie niks meer. Ja. Als wij dadelijk beginnen te shit, dan komt er net één leven meer uit. Wij willen dat er net een drip bloed aan te pas komt. En als dat slag, het betwijfel ik of er dan represailles komen. Maar één ding is wel wist. Alle mensen die er nou feestje zitten, die zullen, als ze troslagen, een soort mensen de D in jaaien en zelfs sterren terug een Duitse kogel. Maar dat wij ze zitten letten. Er is niet meer groot gevaar. Je bent net meer wist van je eigen lippen. Wat het belangrijkste is, die dreeuws, die matraseert u. Dat is chantage, Piet, en dat pik ik. Heren, waar ga je kar? Die matten het dan. En ik ga er een lijst met namen van mensen die we eruit gaan wollen.
En Piet had het voorstel hier om de onderdoeken te zetten. Nou, daar ben ik het dus net mee eens. waarom dan Een soort van die onderdoekers die gaat weigeren om van de moffen te werken. Dat kan toch net maatje, verdomme? Witteveen, alstublieft. Dus, er zijn maar 2 zaken die voor u van belang zijn. Waarvan de politieke feesten ben no direct in levensgevaar. En het tweede punt is, voor zoveel mensen kennen wij zo gauw net een onderdoekadres vinden, dus de onderdoekers gaan er net mee. Je meent nog wat daar? Ja. Daarom had je mij nog vragen om hier te komen. Die onderdoekers, die wakker ik uit haar. Wat een idiote gedachten binnen dit. Een oerval. En daar binnen wij emotioneel verantwoordelijk voor. Nee, Witteveen. Piet is daarvoor verantwoordelijk. Wij niet. Oh, hij alleenig? Dat zien we het maar van wie er aannemen. En er als een blind hinder of vertrouwen. Nou, ik ben heel benieuwd hoe hij die oerval opzetten wil. Die onderdoekers, die wakker ik uit haar. En oors, dat doen wij net mooi. En om hoeveel mensen gaat het dan, Witteveen? 20? 30? Meer kennen wij echt niet. Genoeg, heren. Man, kom Heren. Even zitten. Wij moeten tot een besluit komen. Even zitten. Heftig. Ik ga hier een lijst met alle mensen die er nog eens in zitten. De meeste daarvan hebben in het verzet zitten, maar er zit van alles tussen. Maar toch wij bij gelijks met de meesten van het spoor die het staken. Maar dat rijkt u. Ach, dat ben ik het toch net mooi. Injers, man, kom op. Hokker gevaar zal het is al hier nou rennen. Kom op. Gevaar hier in Greesland gaan ze stakers die vast zitten samen met Elsketten. Ja, die staken met het spoor, hè. Die nemen de Duitsers heel op. Genoeg. Ja. Piet, om hoeveel spoorwegmensen gaat het? Voor jou. Nou, neem ze mee. Ja, maar die onderdoekers dan. Dat zijn mensen die wonen toch net van die moffenwerkje. Die kerst toch net zitten Die liggen. wil ik nou juist wel zitten letten. Nou, dat tikt net die onderdoekers die wakker ik het ja. Ze rennen krijgelijk goed gevaar. En zij is genoeg. We moeten je mij mijn kosten van het besluit. Stakers, verzet en Witteveen de onderdoekers als het kan. Hier is het ermee. En nou maar we de lijst mee. Piet. Dit zijn onderdoekers. Ja. En deze.